Ik heb een Titanic gebouwd, schaal 1 op 100. Ik ben nu iets meer dan een jaar geleden mee begonnen. En ik had niet verwacht dat hij zo mooi zou worden, eerlijk gezegd. Ik was me aan het vervelen en ik denk, wat ga ik nou eens doen? Ik ga gewoon een Titanic bouwen. Toen zat ik even maat op zitten meten, dus toen zei ik het aan mijn vader, zei hij 2,70 meter. Van ja, dat is wel een beetje groot, maar hij vond op zich wel een leuk idee dat ik dat ging doen. Dus toen ben ik gaan tekenen en gaan dingen opzoeken en dat soort dingen. Toen ben ik gaan frezen en lezen en zo is hij tot stand gekomen. Ik ga die hele houten trap nabouwen. Ja? Dus die liggen nog los dat ik er makkelijker bij kan. Dus die plak nog even vast met plakband nu even snel. Allemaal ballast eronder in? 20 kilo ligt er nu in. Zo. Mooi hè? Ja, straks later moet hij tot 70, 80 kilo gaan wegen, dus dat is nog een beetje meer. Ja, precies. Hij moet nog wel heel wat zwaar. Het hele rode gedeelte moet helemaal onder water komen eigenlijk. Dit is ook mooi, hè? Een Grutske set? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, als je dit kan maken, ja, dan kan je wel wat. En dan zie je maar weer, hè, wie wat met zijn handen kan, die heeft goud in handen, zeg maar. Wij zagen wel heel snel dat hij al heel veel kon. En hij heeft natuurlijk van huis uit natuurlijk veel ervaring meegekregen. Ik heb al een vrij lange passie voor het schip eigenlijk, want 7, 8 jaar. Toen ben ik gaan zoeken op internet van filmpjes en foto's van de dingen. En toen heb ik gedacht, dat is eigenlijk echt een mooi schip. Die heeft gewoon een charme, vind ik, met die bovenbouw en die schoorsteen erop, dat heeft wat. Dat heeft mij ook altijd al aangesproken. En toen ik achterhoud was mijn eerste model gebouwd. Nou, die was lang zo mooi niet natuurlijk, maar ja, er kwam een Titanic uit, dus dat was voor mij al voldoende eigenlijk. En toen ben ik deze gaan bouwen. 12:15 precies, 110 jaar na de echte waterlating, laat ik hem los en dan schuift hij het water in. Ja, ik ben echt blij dat het gelukt is. Hij bloot dreuwen, hè? Ja, allemaal voorbedacht. Ik ben er heel blij mee. Hoe voelt dit als vader? Het is natuurlijk heel leuk. Ik bedoel, het is op zich wel. Ik vind het altijd wel knap als kinderen een keer wat bouwen en doen. En dat apprecieer ik heel erg. En, ja, je zou bijna kunnen zeggen dat zo meer kinderen moeten doen. Wil je nog een rondje slepen of eruit halen zo? En nog Titanic op 4 grutte bouwen, is dat nog een... Ja, daar moet ik een iets groter werf voor hebben, denk ik, als dit. Maar ik ga wel een iets groter nog een keer bouwen, denk ik. Dat is wel mijn plan.